is mijn Christwerk. Maar Wipke, het is bijna februari. Jawel, maar Jobbie had er zoveel werk van, mijn dochter en ik. Dus dan vind ik het eigenlijk jammer om dat alvast zo gauw uit te breken. En het is ook wel eens van wat kennissen die nog even langskomen, die echt even extra langskomen om het even te zien. Het rent je toch altijd even in en het zocht toch altijd even. Het lukt altijd, maar eigenlijk grotendeels toch voor uw eigen, ik voor uw eigen. En dus na de crisis ben we eigenlijk nog steeds in de crisissfeer. Ja, is het crisissfeer? Ik zeg wel eens, nou is het mijn winterdwarp. Maar de crisis is het crisisdwarp en nou zeggen we dat is het winterdwarp. Nu sta ik dus nog in de ombouw in principe. Maar ik kan dan uiteindelijk hierbij ik nog omrennen en dan ga ik naar de kamer en dan zit er in de kamer ik nog een stukje. Die gaat ramen uithalen, dat we gewoon trouwbouwen kunnen weer het huis in. Dus het is dan echt, ik dacht het ik met mijn dochter. En nou ja, dit is dus Jacqueline, haar hoekje. Of hoeken. Ja, mooi. Oh, wat een werk. En wie zocht het net als werk? Wie zocht het als hem? Ja, wie vindt het mooi? Het is een hobby. Hoeveel Jan of weekends zitten hier dan? Nou, we bouwen vaak in begin november op. Nou, en hier wordt de tweede week van februari dan hel ik het er weer uit. Dat is Niels Kopt. Ja, jawel, maar heel van het werk was het van Haagste. Is het eigenlijk jammer om dat voor naar de crisisdagen er weer uit te halen. Tenminste, vinden we. En het zit dus net in het paard. Dus, en je geniet er toch wel weer van.